Ik kon net een bepaalde knop om te zetten. Dat gaat waar vanzelf. Je doet dat heel vaak. Hier is het altijd wel die volle moer rond daarin. En je zit er vol adrenaline en je wilt voor iedereen goed doen. Ik heb er voor meerdere stallen. En daar heb ik heel veel schik van om dat te doen. Mijn ouders zien altijd vakkerij. Mijn huid zit toch wel 40 jaar in de vakkerij van de Friese hinders. En toen wie ik zeg, en toen moesten we kiezen veehouderij of wat hoor. Toen die hekken veehouderij die. Maar ja, de hinders vond ik mooi. Want we hebben de aardige vakkerij en die keuring. Ik de eerste hinders keuring kleermaken van uw thuis en die werden sterren. Dus ik zei, ja, daar wil ik wat mee. Dus ik zei, dan moet ik die omswitch met mij. Van veehouderij naar paardenhouderij. Nou, dat heb ik niet in. Nou ja, en toen ben ik stage gaan rennen. Toen ben ik bij Hendrik Eppinga te landen gekomen als stageplak. En daarna heb ik direct werken. Heb ik bij Aag Akkerman een stage rond, bij Germanische Bauma. Nou, daar ben ik ook al naar bedroegen, wie vooraan staan en overal. En daar heb ik overal volle van leerd, bij al die stallen. Wat is er verloren? Met mijn huidbeke bedrijf begon. We hebben dekhengsten gekregen. En het bedrijf is toch een beetje terugontwikkeld. Dus dat komt ik mede door die dekhengsten. Eerst in heel veel pensioenstaling en toen niet meer wat beleren. En er kwam steeds wat meer keurig kleermaatje. Uit die vakkerij kwam ik steeds meer succes. Mijn huid en ik weer altijd veel weg. In 2022 heb ik het deel oernom van mijn huid. Maar het is altijd de intentie, net om dit misschien te doen. Want ik kijk heel goed naar mijn zin bij de collega's en aan het werk. En op een gegeven moment rollen ze erin. En je vindt het prachtig mooi. En je vindt de hinders geweldig. Zit er nou alleen nog voor? Ik vind ze hebben het net, ze hebben het nooit echt veel. Nee. Maar nee, Gerda doet ik volle. Dat is die vrouw? Dat is mijn vrouw, vriendin, ja. Maar dat is, die stiet altijd achter me. En datzelfde mijn personeel. En, ik wil net dat ik er alleen voor sta. En ik kan altijd bij mijn ouders of bij mijn huid aankloppen. Hè. Dus dat is, ik heb elke dagelijks contact. Dus eigenlijk zit er niks verloren. Het is op papier, is het jargon, maar er is niks verloren. Ja, dat kennen we, hè? Wat vind je toch nog zo mooi aan die hinders? Wat heeft er mooi? Ja, wat heeft er mij? Het is je hele leven. Ja, je hele leven draait om die hinders. Dat we van jongs af aan al bij ons thuis aan de keukentafel al. Er werd alleen maar over sport praten en hoe die hinders en de vakkerij en de hindsten. Ja, wat is dat? Ja, die ene houdt van dit, de andere houdt van dat. Ja, nee, het lauwste wordt sommige hinders altijd horen. Maar je moet je bedrijf gezond houden, dus je moet gewoon een keuze maken worden. Dat is gewoon zaak. Is je zelf ook nog een prot aan het trainen dan? Of ja, bij die jonge hengsten ben ik er volle mee aan het trainen. Ja. En het personeel die doet ik volle natuurlijk. Ja. Er komt nog wel een taas als baas zijn. Nou ja, die ene keer wat beter dan de andere keer. Maar eigenlijk is dat wel het mooiste van je werk nog. Want daar ben je mee begonnen. Ja, dus hij vindt het al wat spannend. Nou ben de hienstekeuringen tongens die vreet en sneuren. Had het er nog druk mee? Je leeft er net aan, je hebt wel Christen en altijd naaien, maar uiteindelijk je hebt geen rust. Je zit ergens en je hebt weer hoe die hinders en je hebt weer hoe zo die of welke wordt kampioen en zo die ervoor staan of net. En je hebt altijd weer verrassingen op een keuring. Nee, je hebt weinig rust. Het meeste is gelukkig wel hier, maar we hebben volle drukte. Dit moet nemen gebeuren, dat moet nemen gebeuren. We controleren ze inderdaad al je nog even goed zo op de stand van hoeven dat ze er mooi op staan, dat ze er net omheen groeien. Met al van die liedje dingetjes nemen geregeld worden. Ja, ik ben blij dat er straks een 4 is, want je levert de won het daar.
En nu ben je meer even, nou, het leeft enorm. En in het buitenland ook. Dus ja, daar moeten wij een beetje ons vruchten van plukken, zo'n hengstekeuring. Dat is gewoon zo. En is het nou heel oors, nou is het eigenlijk eigen baas bist, als dat hinders voorbrengt voor oren? Ja, natuurlijk, het is, je doet nou echt aan het spel mee. En toen dienen we er ook aan mee. Maar je doet nou echt eraan mee. En ja, nee, het is gewoon prachtig mooi. Ja, natuurlijk is de beleving is nog, het is nog dichter bij jou. Hè. Je kent het resultaat met je eigen stal, waar we zelf opgebouwd hebben, waar we zelf dingen hebben. Daar kunnen we nou daar kan je resultaat mee, dus dat is prachtig mooi. Ja, daar hoop ik op. Nou, dat ik een hele koppel jonge hengsten troffen krijg. Dat hoop, want ja, daar moet het even komen. En bij de derghengst natuurlijk dat we daar een super resultaat in zetten. Je hoop is dat je er goed voor hebt. Ik denk dat ik ze er heel goed voor heb. Je hoop ik, ja, je hebt 6 hengsten, derghengsten. Van 2 hengsten ben ik mede-eigenaar, van Murk en Menzel ben ik mede-eigenaar. Nou, bij de fokkers zitten erin, dat is, ik zeg, vind ik dat hartstikke leuk. Ik doe volle met fokkers samen opfokken. En dan, ja, omdat de kosten hoog binnen. Ik van de fokker kent op die manier kan je het samen doen. En ja, je probeert je voor het hoogste te gaan. En dat is, ik weet dat dat een hele strijd is. Maar ja, je moet net zeggen dat het misschien onmogelijk is, want je wilt wel proberen. Maar als ze maar goed laten zien en dat de meesten er positief op zijn, hoe je ook de presentaties doen, dan ben wij al dik tevreden. Ja. Maar een prijsje pakken is zo mooi. Nou, we zullen het volgen, Sneuren. Ja, nee, hartstikke mooi. Zo is best man voor je. Ja. Ja.